kracht van het water is groot. Na elke flinke stormvloed neemt de zee weer opnieuw bezit van het land. Het aanleggen van hoge dijken en inpolderen begint. De boeren in dit gebied maken daarmee nieuw land. Voor nieuwe akkers en nieuwe dromen. Om het zoete water uit de polder te laten stromen en het zoute haringvliet buiten te houden, komt er een eenvoudige sluis. Achter deze Hellevoetse sluis ontstaat al snel een geul in het aanslibbende gebied. Schippers gebruiken de geul als natuurlijke haven tijdens stormen en om er te overwinteren. Ze beginnen hier met het laden van graan en een veer brengt mensen naar Goeree en terug. Op de rand van water en land ontstaat een plek met indrukwekkende geschiedenis. Het is een plek van aankomst en vertrek, naar exotische oorden en weer terug naar huis. Al 4 eeuwen lang is de haven het middelpunt van lief en leed. Van dromers en doeners, van ijzervretende zeevaarders en bedachtzame bouwers. Dit is het verhaal van de haven van Hellevoetsluis. De 80-jarige oorlog is in volle gang. De Nederlanden vechten tegen de overheersing van de Spanjaarden. De Staten van Holland hebben een goede plek nodig voor het onderhoud van de oorlogsschepen. Het natuurlijke haventje van Hellevoetsluis moet nu een echte haven worden. In oktober 1621, na een paar jaar van bouwen, is de haven van Hellevoetsluis dan eindelijk klaar voor gebruik. De oorlogsschepen van de Rotterdamse Admiraliteit liggen hier tijdens de winter in beschutting. Ieder voorjaar worden ze klaargestoomd voor het nieuwe seizoen. Er zijn timmerlieden, ijzersmeden en zeilmakers aan het werk. Honderden matrozen gaan aan boord. Het is een drukte van belang. Rond de Hellevoetse sluis ontstaat al snel een dorpje van ambachtslieden dat bekend komt te staan als Hellevoetsluis. De zeereizen zijn avontuurlijk en spannend. Maar dit heeft ook een keerzijde. Je bent soms maandenlang van huis en de reis is vaak gevaarlijk en ruw. Ziekte, heimwee en zelfs de dood liggen op de loer. Mis je nu al, kind? We varen nu aan de wind. Nog wat weekjes, dan zijn we terug. Mis je nu al, pa? Mijn dagen gaan stap voor stap. Nog geen teken. Voor me, je lach, je blik, je stem. Het wordt nu donker, maar weet dat ik er ben. Ik er ben. Liever ben je bang. Ik weet dit duurt te lang. Kijk naar buiten, de haven in zee. Hoe is de juist?
weer voor me. Je lach, je blik, je stem. Niet meer donker, ik weet dat jij je bent. Jij je bent. Om de handel via zee te versterken, wordt van de haven een vesting gemaakt. Ook ligt Hellevoetsluis strategisch goed voor oorlogen. De stad bloeit en wordt steeds belangrijker. Piet Hein kaapt schepen van de Spanjaarden die zilver vervoeren en brengt de buit van onder meer 177.000 pond zilver en 1000 parels terug naar de haven van Hellevoetsluis. Op de kade staat een menigte hem op te wachten om een glimp op te vangen van de man over wie wordt gezongen: zijn naam is klein, zijn daden benen groot. Hij heeft gewonnen de zilveren vloot. In deze haven kun je bekende admiraals als Michiel de Ruyter en Maarten Tromp tegenkomen. Admiraal de Ruyter gaat in Hellevoetsluis aan boord van zijn vlaggenschip de Zeven Provinciën. De admiraals en hun vloot vertrekken vanuit Hellevoetsluis om Nederlanders en VOC-schepen te beschermen tegen hun vijanden. Of tegen kapers, zoals de beruchte Duinkerkenkapers, die de Noordzee afstruinden om koopvaardijschepen te bemachtigen. Tijdens de Eerste en Tweede Engelse Oorlog vechten de oorlogsschepen op zee tegen de Engelsen, waarna de schepen in Hellevoetsluis worden opgeland. Een hoogtepunt is de aanval op Chatham. De Nederlandse oorlogsvloot onder leiding van admiraal de Ruyter weet door te dringen tot de oorlogshaven van de Engelsen en vernietigt bijna alle fregatten. Ze nemen het schip de Royal Charles mee als oorlogsbuit en deze trekt ook in Hellevoetsluis veel bekijks. Nederland gaat door een bloeiperiode van handel, wetenschap en kunsten. Een eeuw met een gouden randje, maar ook met een donker kantje. Waar we zijn in Hellevoetsluis. We zijn klein, maar we maken veel geluid. We kunnen lief zijn, maar we gaan voor de buit. Mocht er een lied zijn die jou vertelt wie we zijn, dan is het deze. Veel te vertellen, veel te zeggen en te melden. Na 400 jaar, tja, dat kan je wel stellen. Ik heb de wereld aan mijn voeten en we handelen. De tijd leert en alle schepen kunnen kantelen. Wij zijn op de kaart, maar iedereen is kwetsbaar. We varen tussen rotsen in de branding naar de ex zonder schatkaart. Tromp en de Ruyter stonden daar. Ik voeg de woorden bij de daden, net alsof ik met een held praat met overmoed. Ik verhoog de dijk als er hoger moet. Met hoogmoed zijn we goed beschermd tegen hoge vloed. Heel de aardbol weet wie we zijn. We rentenieren van de zilveren dukaten van Piet Hein. Geen reden om te lachen als een boer met kiespijn. Je favoriete rapper op het Willem en Merrieplein. Het is geen hel hier aan de voet van de sluis. Ik loods je door de gloriedagen heen, ik voel me thuis. Weet je waar we zijn? We zijn in Hellevoetsluis. We zijn klein, maar we maken veel geluid. We kunnen lief zijn, maar we gaan voor de buit. Mocht er een lied zijn die jou vertelt wie we zijn, dan is het deze. De Engelsen zijn hun katholieke koning Jacobus zat. Onze protestantse stadshouder Willem III is getrouwd met de dochter van Jacobus, Maria. Belangrijke Engelse politici vragen daarom aan Willem III of hij een greep naar de macht wil doen.
En Willem heeft daar maar wat interesse in. Voor de haven van Hellevoetsluis verzamelen zich honderden schepen om een invasie te kunnen uitvoeren. Er gaat brood, haver, hooi, tabak, brandewijn, beschuit, haring, spek en vlees aan boord. Genoeg om ruim 12.000 manschappen 3 weken lang van te kunnen voeden. De eerste poging om over te steken mislukt door een plotselinge storm. Ruim een week later lukt het wel. En zo wordt Willem III, zonder al te veel tegenstand, gekroond tot koning van Engeland. De Fransen overheersen ons land. De haven van Hellevoetsluis heeft nog steeds een hele goede ligging als zeehaven, dus er wordt flink in geïnvesteerd. Waterbouwkundige Jan Blanke heeft zijn plannen al klaar liggen. Er komt een stoommachine, een van de eerste van Nederland. De haven van Hellevoetsluis wordt volledig leeggepompt, zodat de kademuren kunnen worden verstevigd. De bodem wordt verdiept door arbeiders die de kruiwagens vol slib uitscheppen. Daarna wordt het droogdok gebouwd. De stoommachine wordt nu gebruikt voor het pompen van het water in en uit het droogdok. Zo kunnen schepen nu nog beter worden onderhouden. Welkom in droogdok Jan Blanke. Het enige dubbelstenen droogdok dat na ruim 200 jaar nog in gebruik is. Mijn naam is Annette en ik ga jullie een rondleiding geven. Hij is geboren in Bergambacht. Dat is een flink eind hier vandaan. Zijn vader was daar molenbouwer, die wist zijn vak wel te verstaan. Zijn zoon die hoger op wou komen, besloot toen nog maar 20 jaar zijn eerste baantje aan te nemen voor een handvol stuivers. Een handvol stuivers, het is waar, het is waar, ja waar. Zijn naam was Jan. De zoon van Blanken, van Rombom tot Malekerom. Hij wist van dik hout zag men planken. Van Rombom tot Malekerom, een man om te bedanken, Rombom. Lieve mensen, we zijn nu aangekomen op de dokvloer. Ervaar de grootsheid van dit droogdok. U mag uw helm opzetten, want we vervolgen de tour nu in het aquaduct. Jan kwam naar Hellevoet voor de forten en bouwde er aan onze kust. Hij deed hier danig van zich spreken en gunde zich maar nauwelijks rust. Hij trouwde hier en kreeg 3 koters, waarachtig ook geen wassen neus. Verknocht aan Willem en regenten, t'oranje boven, t'oranje boven was zijn lust. Ja, heus, zijn naam was Jan, de zoon van Blanken. Van Rombom tot Malekerom, hij wist van dik hout zag men planken. Van Rombom tot Malekerom, een man om te bedanken. Van Rombom tot Malekerom, een man om te bedanken. Een man om te bedanken, Rombom. Het is 1822 en Hellevoetsluis is nog steeds een belangrijke marinehaven. Schepen die de haven binnenkomen worden gewaarschuwd met een lantaarn. Maar dit voldoet niet meer om schepen veilig van en naar de haven te loodsen. De Hellevoetse vuurtoren wordt gebouwd. De vuurtoren is voor schippers een baken. Een licht dat de weg wijst in donkere nachten. Want het zoeken naar veiligheid en houvast is van alle tijden. Op zoek naar een licht die de weg naar jou wijzen zal. Op deze nachten voel ik mij zo koud. De herinnering aan ons is wat ik van je heb.
Ik hoor je stem, maar je gezicht is vaag. Ik mis je zo, ik had nooit weg moeten gaan. De duisternis om me heen is groot. De nacht verblindt ons, komen wij wel aan. Maar als ik het licht zie van de kade, voel ik me veilig en weer warm. Door die vuurtoren op de kade, wakkert er hoop aan in mijn hart. Het duurt nu niet lang meer, voor ik je vasthouden kan. Ja, het licht van die vuurtoren brengt me snel weer naar jou. De Maas verzandt. Om schepen naar Rotterdam te laten varen, wordt er een kanaal gegraven. In 1830 is het kanaal door Voorne klaar. Schepen uit de Indië en Amerika met de meest exotische producten uit alle hoeken van de wereld liggen hier afgemeerd te wachten voordat ze door de sluis kunnen. Als ze eenmaal door de sluis zijn, worden ze met een paard door het kanaal getrokken. De bemanning mag soms van boord en dat brengt vertier naar Hellevoetsluis. Want feesten, dat kunnen we als de beste. Sluis, daar wil je komen met zijn water en zijn strand. De schepen op het water, gezelligheid op het land. We eten en we drinken en we vieren daar een feest. De kerk staat met zijn tentjes, daar moet je zijn geweest. De kerk staat met zijn tentjes, daar moet je zijn geweest. Hellevoetsluis, daar wil je komen met de leukste om je heen. Je kan hier veel beleven, ook al ben je maar alleen. De wallen droogdoek. Beleef het allemaal, de vesting, de havens en natuurlijk het kanaal. De vesting, de havens en natuurlijk het kanaal. Hellevoetsluis, daar wil je komen, daar aan het Haringvliet. Met die mooie vuurtoren, nou die vergeet je niet. Kijk hem eens blinken met zijn ronde rode hoed. Dit is voor mij het stadje, dat mooie Hellevoet. Dit is voor mij het stadje, dat mooie Hellevoet. Ja la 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 la. Dit is voor mij het stadje dat mooie Hellevoet. Dit is voor mij het stadje dat mooie Hellevoet. Dit is voor mij het stadje dat mooie. Een belangrijke haven moet goed worden beschermd. Militairen zorgen voor controle aan de poorten en houden er de wacht. Wanneer er oorlog dreigt, wordt de vesting in staat van verdediging gebracht. Brielen en Hellevoetsluis maken met de tussenliggende Rijksstraatweg onderdeel uit van de verdedigingslinie. De stelling van de monden van de Maas en het Haringvliet. In Hellevoetsluis wordt de kustbatterij, kazerne Haarlem en het kruid- en projectielenmagazijn gebouwd. Langs de Rijksstraatweg de forten Noorddijk en Peltsdijk. De kanonnen kunnen dwars over het Haringvliet schieten en schepen van opzij raken. Jaren later gebruikt de Duitse bezetter de wallen als onderdeel van hun verdediging en bouwt de bunkers en afweergeschut.
graven en op het sluis. Wat een geschiedenis hebben wij al beleefd. En wat een toekomst gaan we samen nog tegemoet. Help het sluis, laat je even horen voor 400 jaar haven! Hellevoetsluis, put your hands up! De aanleg van de nieuwe waterweg maakt het kanaal door Voorne nutteloos. De haven van Hellevoetsluis wordt steeds minder belangrijk. En dan wordt ook nog de marinehaven naar Den Helder verplaatst. Tijdens de Tweede Wereldoorlog slopen de Duitsers een deel van de vesting om beter schootsveld te krijgen. In de jaren 60 wordt Hellevoetsluis nog eventjes de locatie voor tijdelijk uit dienst gestelde mijnenvegers, maar ook dit onderdeel verdwijnt uit Hellevoetsluis. Na enkele eeuwen een trotse marinestad te zijn geweest, verdwijnt de marine definitief uit Hellevoetsluis. Marinehaven. Zilvervloot. Oorlogsdagen. Er waren ook tijden bij die helaas niet altijd vredig waren. Het vaart voorbij en het is voorbij gevaren. Klaar voor de strijd, maar de strijd die is al gestreden. En we zagen en vermeden wat die schade wel niet leek te doen. Ruimte voor angst. Maar die angst die werd geen realiteit. Verval begint maar van de as en wederopbouw. De jeugd stapt in, het roer overgenomen, een nieuw begin. Een nieuw begin. Ja, een nieuw begin. Een zware noordwestenstorm in de nacht van 31 januari op 1 februari 1953. De dijken in Zuidwest-Nederland breken. De watersnoodramp kost aan 1836 mensen het leven. 100.000 mensen verliezen hun huis en bezittingen. En tienduizenden dieren verdrinken. Om Nederland beter te beschermen tegen het water worden enkele zeegaten afgesloten. De Haringvlietdam wordt gebouwd. Naast de vesting wordt een werkhaven gegraven.
Van hieruit brengen schepen de aangevoerde bouwmaterialen naar het werkeiland in het Haringvliet. Het duurt 15 jaar voordat de dam in 1971 eindelijk klaar is. De dam overbrugt 4,5 kilometer tussen Voorne-Putten en Goeree-Overflakke. Het zoute water en de invloed van eb en vloed in het Haringvliet verdwijnen. De wijken rondom het stadje groeien. Het Haringvliet is veranderd in een zoetwatermeer en dat trekt watersporters aan. De oude haven en de verlaten werkhaven zijn veranderd in een recreatiehaven met ligplaatsen voor passerende bootjes en watersportverenigingen. Hellevoetsluis krijgt een groeikernstatus en daarmee komt er ook geld voor voorzieningen zoals scholen, een bibliotheek en winkels. In de wijken De Kooistee en De Struiten en later ook De Bonzenhoek en De Ravenshoek vinden steeds meer nieuwe inwoners hun ideale woonplek. Een plek van rust, ruimte en water, dicht bij de stad Rotterdam. Een plek met veel evenementen, activiteiten, cultuur en sport. Ook toeristen vinden hun weg naar Hellevoetsluis en bezoeken de vesting om een blik te werpen op het roemruchte verleden. En zo blijft de haven van Hellevoetsluis altijd in beweging. Schepen op de wateren bleef mijn wieg hier uitgevaren, wilde manen tot bedaren ingedampt. Een wilde zoete zee. Oh, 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 Hellevoetsluis, geboren aan het
blijf ik hier steeds weer thuis. Oh, Hellevoetsluis. Geboren uit het water, blijk ik hier steeds meer thuis. De jeugd zich afgezonderd, in vergetelheid gedompeld, in je kroegen op je wallen, zagen wij ons in je vallen. Oh, Hellevoetsluis. Gebleven aan de wandel, blijf ik hier steeds weer thuis. Oh, Hellevoetsluis. Verbonden aan het water, blijf ik hier steeds. Gebonden aan het water, blijf ik hier. Verbonden aan het water, blijf ik hier. Steeds meer thuis, steeds meer thuis.